bij Cambuur, maar dit is een kans. Ja, alsnog de eerste goal na wat foutjes achterin bij Cambuur. De eerste goal voor. Nieuwe corner, duwen, trekken is ongelooflijk. En het is een goal van Hooydonk. De eerste helft, rustvol. En van Hooydonk. Zo heeft Vitesse er in ieder geval zes dagen later. Maar opnieuw een hele moeilijke aanvalsopzet. Toch opeens de kans daarvoor van Hooydonk. Pierre van Hooydonk. En wat rondt hij het prachtig af. Kan de wedstrijd op slot gooien als hij deze kans benut. En dat doet hij heel rustig. Iets meer dan 20 minuten voor tijd. Hij liep kansrijk. Dan is het zonde voor Vitesse dat de paas niet goed komt. Maar Grim schenkt Vitesse het doelpunt. Grim schenkt het doelpunt aan Van Hooydonk. Krijgt de bal terug van Zongo. Nenad Grosdic. Van Hooydonk. En het doelpunt. Daar waar een... Buitenom bij Almodicoro. Van Hooydonk. En dat is nummer 2 voor Pierre Van Hooydonk. Na 26. Sikora. Van Hooydonk voor zijn derde van de middag. Van Hooydonk. Van Hooydonk is de naam. En zo pikt hij ze. Mooi kantje te geven. Van Hooydonk. Ja, dat lukt hem dus ook. Want hier kan Kalaj niet. Voor mijn gevoel toch een cadeautje. Maar goed. Pierre Van Hooydonk. Houdt hij een zenuw bij elkaar. Ja. Scoren van 2-1. Ondersteboven. Aanval gaat door. Laros. En Van Hooydonk met het intikkertje in dezelfde minuut. Van Dijk. Van der Brom. Goeie bal. Van Hintem. Daar is Van Hooydonk. En die laat zich die kans niet ontnemen natuurlijk. En zo is het uiteindelijk. Links buitenom komt Van Hintem. Van Hooydonk ineens. En de gelijkmaker. De 14e goal van dit seizoen. Pierre Van Hooydonk uit het niets. Met hobbelen. Zongo krijgt hem voor. Van Hooydonk 1-1. Zo blijft het. Uitgelezen kans voor Pierre Van Hooydonk. In de wedstrijd, nummer 16 op de teller. Blind gespeeld door Landsaat en Blind is niet altijd de goede oplossing. Want nu is de bal bij Tsongo. Tsongo, Van Hooydonk staat goed vrij en dan is het natuurlijk prijs. In sprintduel met Wielaert. Vrije kans voor Fortes. Van Hooydonk scoort. Bij Den Bosch denkt men aan buitenspel, maar de assistentscheidsrechter... Dat is een strafschop en die wordt genomen door Pierre Van Hooydonk. Die schiet hard en onhoudbaar binnen. 2-0 voor Vitesse. Meer dan 2 minuten. En Van Hooydonk krijgt de kans en laat die niet ongebruikt. Wat een taxatiefout. Dus Pierre Van Hooydonk. 32 minuten na het begin van de wedstrijd. Natuurlijk. Zijn duel met Rob van Dijk. Die kalmte en techniek heeft hij om in te schieten. Gino naar de goede hoek, maar het is 1-1. Het is de 21ste goal van Muur op de 16 meterlijn. Dus Van Hooydonk contra Bosker. Zo! Van Hooydonk Tsongo. 8 minuten wedstrijd. Tsongo Van Hooydonk komt voor de tegenstander en dan is het wel een geldige goal. Daar komt Kieft. Vrije trap door Kreek. En dan Van Hooydonk simpel. Verlaat elementair in de fout. Van Hooydonk het uit dergelijke positie mag proberen en dan is het raak. Zoals Pierre...